Goedemiddag en welkom bij Joet. Philips in Drachten bloot zijn goeders wees boetenschot bij nieuwe wraadweerde bezuinigings bij het concern. Hoe de hele wraad verwinnen 4400 banen. In Nederland gaat het om 1400 arbeidsplakken. Philips wil op deze wijze 800 miljoen euro bezuinigen, maar Drachten wordt zijn goeders wees net troffen. Nou, die kans is bijzonder klein, want het is de bedoeling om te gaan besparen op wat wij noemen maar even overhead. Hè. Dat zijn ondersteunende functies en dan vooral op stafniveau. In Drachten werken ze wel 2000 mensen die het skeerapparaten ontwikkelen en produceren. De komende 2 jaar dan wordt duidelijk waterkrekt baan verdwijnen. Een opmerkelijke stellerij van de week bij de Hommerts. Het 3 meter lange scootje Vrouwe Jans is daar uit de jachthaven bij hellen. De stellerij had plakvoen tussen maandag 10 en sneun 15 oktober. Het gaat om Vrouwe Jans uit 1914. De zeilen zitten dan net meer op het schip die we al inhellen. Eigenaar Jan Lange Jans begreep niet van de stellerij. Alle scootjes binnen zo uniek dat ze haast net een verkeerpje binnen. Al zulke soort schepen zijn gewoon uniek, zijn herkenbaar. Zeker voor de kinderdetails zijn ook niet zomaar weg te werken. Nee. Volgens mij is het geen verhandelbaar schip. Dus ik had ook echt nooit verwacht dat met zo'n soort schip zoiets zou gebeuren, dat het gebeurt. Na een tip had de politie het scootje in de ring van de middag wegvoen. Het lag in het wetter de Zwemmer in het noordwesten van de provincie. Hoe het scootje daar komt is net duidelijk. De politie had geen mensen bij het schip aangetroffen. Atlete Foekje Dillema uit Boerum had net mee werken aan een seksjetest die het aantonen zou dat ze een man wie. Schrijver van het boek Het verwoeste leven van Foekje Dillema die zei er bewijs voor te hebben. Al lange tijd werd beweerd dat Foekje Dillema geschorst was door de Koninklijke Atletiekunie op basis van een keuring. Maar biograaf en onderzoeker Max Dolen zei toen bewijs te beschikken waarin blijkt dat Foekje Dillema weigerde om mee te werken aan een keuring. Zo blijkt het uit notulen van de Atletiekunie uit 1950. Tot nu toe is altijd aangenomen dat Foekje Dillema is geschorst na een keuring in het Westeinde ziekenhuis in Den Haag. Ja, mogelijk wist zij dus dat als ze naar die keuring ging, dat problemen voor haar zou gaan opleveren. Dat er dus waarschijnlijk meer aan de hand met haar was dan we tot nu toe hebben aangenomen. Familie van Foekje Dillema zei het grote twijfels te hebben door het Nijs. Nevens haar binnen de betrouwbare bron die ze dat er wel degelijk een keuring west had. Tresor in Ljouwert is tevreden door de tweede editie van de Moanne van het Frieske Boek. De Orne Fjouwerwieke is een groot literaire activiteit georganiseerd, likos in een trein van Ljouwert naar Staren. Ik is een literaire app maken voor mobiele telefoontjes en koenen mensen meedwaan op een dichte wedstrijd op Twitter. Het al ongelukken op fietspaden neemt daar toch min onderhoud. Dat constateert de Frieske afdeling van het Fietsersboen. In en oor is mij het geval van bezuinigings. Om meer problemen vat te komen roept het boen gemeenten en de provincie nou op om de kwaliteit van fietspaden vooral op peil te houden. In Warkum is voor een beetje de 28e editie van de strontrace van start gaan. De scootjes moeten, likos jetiet, zo gauw als mogelijk dong naar het Zuid-Hollandse Warmond brengen en dan gauw weer omvaren naar Warkum. Maar het zien scootjes dit jaar wordt het deelnemersveld heel iets lietser. De strontrace is een zwiere race en het vreegt een soort van de bemanning en ook van het schip. Schepen worden natuurlijk ook langzaam steeds duurder en meer geld waard. Mensen zijn daar natuurlijk voorzichtig mee. Je loopt risico's, want het is een heel zware race. Ik denk dat dat meespeelt. Wij zijn op dit moment wel heel erg op zoek naar met name jonge, nieuwe bemanningen. Om te zorgen dat we dat weer nieuw leven inblazen en dat we weer een grote deelnemersveld krijgen. Om 1 uur gaat het los en worden de skippen met hulp van het publiek die zomaar ophopen. Op naar Warmond, maar flink wat wien in het verruutjoch. De hele week haast alleen nog maar Frieske muziek op Omroep Friesland Radio. Dus dag en nacht. De Frieske Top 1000 wordt zo'n 9 uur van de maand uitgestuurd. De lijst is makkelijk onderhand van alle Frieske Top 100 van de laatste 100 jaar. Presentator Gubbe Douwstra trappen aan. Ja, goeiemorgen, welkom alweer. Nou, daar is er dan de Frieske Top 1000 en dit staat op nummer 1000. Hier is Ernst Langhout. Om alle 1000 liedjes uit te sturen wordt er dag en nacht terugdraaid. Er binnen ook ludieke acties. Zo kunnen mensen een privéconcert winnen van Frieske artiesten. Allereerst had de Top 1000 poster achter de ruten hing het. Bij het luisteren naar de Top 1000 kun je alvast wat ideeën opdwaan voor de Top 100. Het stemmen je vaart begint sneun. De Top 100 wordt traditioneel op Artiest Day uitgestuurd.
En wil je de licens, zorg dan op friesketop1000.nl. Het waren er nog. Joen en vooral ik vannacht vallen er een soort regenbuien. Monier is het eerst echt nog reinig, maar later dan wordt het droeger waar en dan let ik de zin in. De temperatuur die leidt om de 12 graden in en er zit een krachtige onthudde zuidwestenwind. En dit wie het Frieske Nijs in het kwart. Meer om 6 uur in een nijjoerd. Graag tot dan.